16 days have passed, my darling, since I left town. I bought myself a Volvo 2.5, the one that makes the good old sound. Die boerderij die hebben we kunnen lenen van een vriend van ons die hier woont. En die zei, neem maar. En je mag alles op zijn kop zetten. En dat is eigenlijk precies wat we altijd wilden. Een plaat opnemen, niet in de studio, maar gewoon eigenlijk in je huiskamer. Alleen wij hebben die huiskamer niet. En hij wel. We zijn een LP aan het opnemen. We zijn het oldschool aan het opnemen, dus met banden en zo, en bandrecorders. En hoe meer je daarin duikt, hoe meer je eigenlijk minder gaat doen. 16 days since I've been gone. 16 days since I found out what was going on. Ja, dit is heel relaxed opnemen zo. Geen deadline, niks. Je hebt geen, als je om 3 uur 's nachts zin hebt om even wat op te nemen, dan doe je dat gewoon. En, alles kan. Dat is heel relaxed. Ja. Jan Tekstra en ik werken op de Popacademie in Leeuwarden. En dat hebben we dus via Jan's kant en via mijn kant hebben we gewoon de meest geschikte muzikanten gezocht om oude soul dingen te gaan spelen. En daar heb je in Friesland nog niet eens zo heel veel muzikanten voor, om heel eerlijk te zijn. I know I take the stage and that might seem quite vain to you, but let me tell you, it's what I have to do. The reason that I'm in this play is because it's from the heart. The whole world has to see it before the whole world will fall apart. That's why I almost cry every time I play this part. So let me come. Jongen, het is hier net een boek van Reven als je naar buiten kijkt. Mistig, eenzaam. Eten dus? Eten. Voor 5 vanavond? Misschien dat we het net hadden. Thee, jij drinkt altijd thee. Ja, van heel veel thee. Soft, light. Persik, soft. Is er nog bier dan? Kerstsoft, ook een steen. Ik speelde bij Normaal en toen zat Benny Jolings, hij zat niet zo lekker in zijn vel en hij wilde eigenlijk veel minder spelen, of misschien wel helemaal niet meer. En hij was gewoon een beetje, eigenlijk wel een beetje klaar mee. Toen hoorde ik van mijn buurman, een Kas-fan. Volgens mij zoekt de Kas nog steeds een nieuwe drummer, want die hebben een nieuwe zanger en daar ken ik Jan dus van, want Jan was toen de nieuwe zanger van de Kast. Zo gebeurde dat en ik studeerde af en Jan die vroeg mij direct ook voor een aantal musical dingen waar hij de muzikale leiding van had. Van Turks Fruit en later nog van Her, daar heb ik toen ook in gespeeld. Eerst de bovenste en dan de onderste. Ja, eigenlijk was het in eerste instantie het plan om gewoon eens lekker een weekend met elkaar weg te gaan en lekker muziek te maken. En toen dachten we moeten eigenlijk ook als we denken het klinkt mooi, het klinkt te gek, dan moeten we het ook op kunnen nemen. Dus we hebben ook mooie analoge opnameapparatuur meegenomen. Dat is het plan voor vandaag. En voor de rest, lekker relaxed. In the middle of the night. Ik zoek eigenlijk iets gezonds. Elite haben. Roaming through the Dit city. is 1 pakje of 2 pakjes? Weet je, we doen er nog een toetje bij, want daar was gisteren nog een probleem mee. Hè? Dat mag jij er even laten zien. Dat is wel grappig, ik ben nu 32, maar ik word nog steeds behandeld alsof ik 16 ben. En Willow was de eerste muzikant waar ik mee speelde, waarvan ik echt dacht, wauw, ik mag met die meneer spelen. Maar goed, nu zijn we gelijken, gelukkig. Nu zijn we gelijk. Nu zijn we gelijk. Ja. We nog even kruiden hebben. Willow kan goed koken trouwens. Ja, zeker. Willow is net als mijn vriendin. Je hebt van die mensen die kunnen gewoon wat. Die lopen door de winkel en die weten helemaal niet wat ze dan vanavond gaan eten. En dan kieken ze wat en dan trekken ze zo wat uit die skappen en dan maken ze wat heel lekkers. En dat doet Willow ook. Dat kun je vanavond zien. Hij denkt er nu ook al over na. Ja. De pak. En En je zou in die
Weet je wel, in het laatste stuk, de hoogtepunt, kun je nog iets meer doen, een film maken. Ja, maar dan zou ik ook gelijk willen spelen. Ja, meer geven. Meer van jezelf laten zien. Meer van jezelf laten zien. Dichter bij mezelf. Fokker, je moet dicht bij jezelf blijven. Ja, het dicht bij jou. Ik vind jou altijd een beetje gekunsteld. Ja, wij zijn alweer, ik weet niet hoe lang, maar in ieder geval een paar jaar bezig met z'n vieren af en toe een optreden te doen onder de naam Captain Darling. En daar doen we veel covers, veel oude covers uit de jaren 60, vooral. Marvin Gaye, noem maar op. Prachtig allemaal. Dus, en dit project is eigenlijk ook min of meer onder die noemer te vangen, zeg maar, Captain Darling. Deze boerderij die heeft een soort stroomprobleempje. Dat wil zeggen, er zit een hele hoge piep in het elektriciteitsnet. En die piep die komt op de opname. Die krijgen we er ook echt niet uit. Dus vandaar dat wij dat probleem omzeilen door een aggregaat. Gaat weer met euro. Hoeveel liter kost een cd-opname dan, een dag? Nou, we moeten al 2 keer per dag, dus zeg maar 12 liter per dag. De motivatie was eigenlijk voor mij persoonlijk dan dat ik heel veel muziek en liedjes schrijf voor andere mensen. En dat is hartstikke leuk. Maar ik veronachtzaam mezelf daarin nog wel eens. En met mijn eigen liedjeschrijverij en zo. En ik wilde eigenlijk al nog wel eens gewoon een hele goede old school singer-songwriter, soul, country, weet je, al die dingen die ik mooi vind. Die liedjes wil ik nog eens opnemen. En die had ik wel geschreven al door de jaren heen, maar die lagen er gewoon. Jan is al blij, kan je zien. Is dit leuk? Is het leuk, het eind zo? Of is het heel erg kunst, dat moeten we hier subsidie mee ophalen of zo? Is dat wat, is Nee, ik vind het wel mooi. Ja, is het niet te gezocht? Dat bedoel ik eigenlijk dan. Is het niet te gezocht? Nee, wil ik niet. Bij het grote publiek is hij niet bekend. Dan kennen ze hem niet. In Friesland misschien wel, maar daarbuiten niet eigenlijk. Ik vind dat hij wel wat meer verdient dan dat. Let me go down deep in your heart. That's when you'll find how could you be so blind. Weet je, eigenlijk zoals het in de 50 en 60 jaren deden eigenlijk. Met alleen de bassdrum, bij de bassdrum microfoon, bij de snare zat er eentje. Nou ja, en deze. Die alles oppikt en that's it. Meer niet. En dat is wel lekker, want dan kan ik kan een sound maken, wat ik maar wil. We zoeken de spanningsboog van het moment treffen. En dat betekent ook in één keer beslissen en in één keer spelen. En dat is voor mij, weet je wel, ik ben ook wel, we zijn allemaal ervaren in de studio eigenlijk wel. Maar voor mij is het dus gewoon dat je je richt naar wat er gezongen wordt, naar wat er gespeeld wordt. Dus dat je met z'n allen gewoon één gedachte hebt. En dat kan 's ochtends anders zijn dan 's middags. En je moet toch uiteindelijk maken wat je mooi vindt. En wij weten alle vier dat wat wij maken nu, dat er niet een hele zeg maar plein hossend van op en neer gaat. En daar worden we, alleen al van die gedachten worden we heel blij. Ik zie zijn hoofd en dan zie ik zo en dan nee, oh nee, toch niet, weet je wel. I'm getting old. Het komt er eigenlijk op neer dat wij dit doen omdat wij ooit muziek zijn gaan maken, omdat we dat gewoon lekker vinden. That's it. Moeilijker is het niet, weet je wel. Daarom zijn we nu hier. Wij willen gewoon lekker muziek maken.
Klaar. Ja, ik ben heel slecht in reproduceren. En gek genoeg vind ik het wel lekker om andermans liedjes te zingen of zo, weet je, dat vind ik relaxed. Maar eigen dingen reproduceren, gek genoeg vind ik dat een soort eenmalig iets of zo. En als je je eigen liedje gaat reproduceren, dan... Ik weet niet. Je hebt dat wel heel vaak al gedaan. Ja, maar dat vond ik ook niet leuk, bleek. Dus dat is waar ik dan achter kwam. Ik ben ook in een soort commerciële circuit, heel commercieel circuit, weet je, met Borsato. Nou, daar werd ik allemaal heel ongelukkig van. Dus dat heb ik gelukkig, weet je wel, een beetje weer weg kunnen zetten en zo. En ik zie daarin een soort tweedeling voor mij is dan wat ik doe met mijn... met die andere dingen, dat zie ik meer als een ambacht, zeg maar. En dit is eigenlijk toen ik 8 jaar was en voor het eerst een basgitaar was er toen aanraakte. Die enorme, weet je wel, dat gevoel, dat is bing, ding. Ik dacht, en toen kon ik erbij zingen, weet je wel, dacht ik, maar dit vind ik te gek, weet je wel. En dan zat ik echt een uur lang, helemaal de hele tijd maar eens. En dat was puur geluk. So they call me the devil, your fate lies in my hand. I'll promise you I'll take your soul, so consider me a friend. I'll offer more than anyone, I can make you sing. You'll be the best of all. Ik maak dan liever straks dat er een stapeltje van 50 vinylplaten liggen, weet je wel. En waar je dan met je spaargeld dat hebt gemaakt. En dat iemand zegt van, ik heb een liedje van jou gehoord, dat vind ik mooi. En ik zeg, nou, kijk eens. Hier heb je een plaat, weet je, als jij de onkosten betaalt ervoor, weet je, dan zijn wij helemaal blij en dan heb ik iemand blij gemaakt.